Van Persie terug bij Feyenoord. Huntelaar terug bij Ajax. Robben terug bij PSV. René. Ja. Hebben we nog buitenlanders ergens die goed zijn? Nee, ik denk niet dat dat zal gebeuren. Ik denk, kijk, die mensen zijn op leeftijd. En ze kunnen, ik denk niet in de hele competitie, kunnen ze niet meer aan. Maar ja, ik heb al gezegd, Van Persie, misschien is het voor Feyenoord nog wel een... om het een beetje terug op niveau te brengen. Maar ja, goed, er zijn een bepaalde leeftijden. Misschien hebben ze dan wel een beetje inbreng, maar... Ja, Van Persie is het laatste jaar toch veel geblesseerd geweest. Weinig gespeeld, dus... Ja, ik wacht het af, maar ik hoop voor hem dat hij toch nog wel een beetje wat kan laten zien. Maar je hebt eigenlijk weinig vertrouwen in Van Persie, merk ik op. Maar zou je Robben dan afwijzen als PSV zijnde? Ja. Maar op basis waarvan dan? Nou, op basis dat hij al ook een bepaalde leeftijd heeft. Op basis dat hij het laatste jaar enorm veel geblesseerd is geweest. En de wedstrijden die hij speelt, ja, die speelt niet wel behoorlijk. Maar hij was te veel geblesseerd dus. Maar ik geloof niet dat PSV achter Robben aan zal gaan. Willy, ben je het daarmee eens, mijn broer? Nee, helemaal niet. Ik denk zeker spelers als Robben en Van Persie een hele grote inbreng hebben in een elftal. Al is het maar in de kleedkamer. Ik heb dat meegemaakt met mijn schoonzoon André, die dan 3 jaar bij Ajax gespeeld heeft nog. Maar veel meer een godvaderrol had in de kleedkamer en op trainingen. En ik denk dat dat onontbeerlijk is voor jonge spelers in een elftal. En ook voor een elftal. Ik zou toejuichen als... Tenminste, Van Persie is al wel fijn, maar ik zou toejuichen als Robben naar PSV zou komen. Dat zou gewoon ook voor PSV, maar ook voor de uitstraling van de club geweldig zijn. Want het is ook een van onze beste voetballers aller tijden geweest.